Oei bam, wikker de wik. Het ken net. En toch is het zo. Het wie de laatste keer dat Sippie en Klaas verslag van het SKS zien dienen voor Omroep Friesland. Welkom bij het Scootjesjournaal. Het kampioenschap van de SKS wie juist er al beslist, maar er waart Joert nog wel strijden om het tweede plak. Skipper Pieter Meter van het scootje van Balzert vertelt wat er Joert bij Harden misgieën. En het scootje van de dag is dat van Heerenveen. Skipper Pieter Brouwer zit aan tafel en vertelt hoe hij met zijn teleurstelling van dit hier omgiet. Want het gong nou net echt zat ze het woen, denken wij. De muziek komt van de kast. Een geweldig mooi scootjelied hebben ze maken. En dat brengen ze ten gehore bij u op de Gaasterland. En het wedstrijdverslag is vanzelfs van Elke Lok. Elke, het waaide net echt, hè, Joert? Het waaide helemaal net. Het weer van de morgen dat alle skippers een beetje tochten van die wedstrijd gaat helemaal net rond. Al dit maar ze zag het wimpeltje er op het stadskip eerst in. Hey, daar begint het wimpeltje wat te waaien. Gaat het wat de goede kant uit. Nou, er komt nou een wolkje boven de snitser maar. En dan is het helemaal klaar. Dan kan er stilt worden. Nou ja, de start moest eerst nog even uitgesteld worden. Maar dat koer. De route is gewoon 2 keer heen en weer op die snitser maar. En dan uiteindelijk de finish bij de starttoer ongeveer. Je hebt zo Heerenveen hier var alles langs gaan naar beneden. Maar ik denk, daar is uiteindelijk de beste positie. En hier bovenin zitten ze al te gringen. En ze willen maar naar voren komen. En de krijgen geen wien. Dus wij moeten zien dat we onder komen. Nou, dan is het startschot Safir. En dan zien we dat in de midden zit Grauw. En daar even boven zit Balzert. En dat weer die eerste spanning die erin zit. Tussen die twee, Waarshoer 2 en 3 worden. Balzert hier 3 punten voorsprong op Grauw. Wie geen enkel probleem. En Snits bij de start. Nou, die dienen gewoon van alle oren eerst maar voort. En dan zien wij wel of we die kant uitkomen. En dan zien we wel wat er gebeurt. Een beetje arrow. Maar ja, meer zit er niet. Dus Heerenveen als een van de eersten bij de tonnen. Maar dan is een waarschijnlijk, dat is Jouwering niet een zikkel. Die ben niet een lichtwaar specialist worden. En die beziek je dan om die tonnen te komen. En dan zit voor de zoveelste keer dat Pieter Brouwer in dit seizoen om het tonnen gaat. En dan direct onder Ian zit. Eigenlijk zou je daar wat op een manier wat op vinden kennen. Maar, want hij wie echt eerst bij de tonnen, Heerenveen. Maar hij kan net langer nog voorbluwen bij Balzert. Die stroest er zo heen. En dan kom je weer wat achteruit verzeld. Nou, Grauw komt al vrij hut. En dan komt de Drachten achteraan en daar zit Balzert. Dus dat zit van Balzert nog wel goed. Want meer dan een plakje zit er net tussen. Dus eigenlijk is Balzert op dat moment nog de tweede in het klassement. Maar er gebeurde vanmiddag van alles en alles. Omdat het toch een beetje een win wie van dat wat aan het dwarrelen wie. En je wist net precies of je de goede slag wil keersen. En daar moest je heel bot naar ziekje. Nou ja, dan je bijvoorbeeld in het rek naar de onderste ton aan Heerenveen en Drachten. Dan Safir wie Heerenveen Lauwzaken. Maar dan wie Grauw ik hoor heen gaan. En Grauw die lieken ik nog op wij naar Joureta. Maar voorlopig houden de jousters dat Gotje goed dicht. En zij gaan als eerste om de onderste tonnen. En daar komen Grauw, Heerenveen en Drachten dus achterom. En dan zullen ze beziekje in dat cruiserekje naar de starttoer onder dat eiland. Met die vreselijke dingen lezen alweer die het net goed binnen. Daar zie ik je te komen. En als je dan de rest van het veld, dan denk je van nou, die komt daar een half 4 voor. En Balzert leidt in de buurt van Snits. Nou, dan mag je normaal altijd wezen, maar dan moest je
je bij bij Snits ik nog net werden, want het zit nog wat achterin. Maar Snits, dat stoomt wel zo geweldig terug. Want dan kom je al bij de tonnen en dan show je al dat je boven Bolzert zit, boven Was 1 zit en eigenlijk ook boven Jenne Was zit. En die stoomt in één keer terug. En de oren die worden daarvan het slachtoffer vanzelfs. Want er zit geen beweging meer in te krijgen in die skippen. Nou, dan komen we bij de bovenste tonnen. Zit Joure en daar zit Snitsen al. Dus wie in één kruisrakje dat Snits daarheen zielde. En Grauw en Drachten die moest hem saffen bij gaan leden. Die geen enkel probleem voor Snits. Hij moest even een slagje draaien op de Jouwer. Maar koer er rustig achteraan gaan. En al die oren die mat maar wachten en wachten en wachten dat ze om dit tonnen komen. Zus Zuidwest ook maar nou weer wachten voor al die oren. En ja, dit weer drama voor Jereveen en Bolzert zelfs. Wachten. En dan nog een keer om die tonnen komen. Dan gaat Bolzert nog wel weer naar het zesde plakje. Dat wie misschien ik nog wel wat spannend. Maar meer ziet er dan voorlopig ik net in. En Jereveen wie aan het oudzakje en Bolzert wie een beetje aan het klim. Maar het kwam er net echt uit. De Jouwer en Snits dus voorop. Maar ja, wij wisten al wat Snits dan dwaarsel dat in de komende raken. Dat zal vernietigend wezen voor de Jouwer. En de rest die wie een beetje dwaande om dichter en dichter bij te komen. Maar dat slag er net goed. Nou, nog één keer Bolzert om betonnen. Zij ze wie ze. En op dat moment stien beiden dus gelijk. En in een plakje dan Koer Bolzert werd het tweede plak in het klassement veilig stellen. Maar hij zocht al wat zwargelijk, die Pieter Meter. Hier zien we de Lemmer, daar moeten we even wat over vertellen. Want we gaan juist net opjocht roepen dat hij goed het eerste worden is. En dat zo geweldig weer. Nou, dat roepen we dan nou even. Dat weten de Lemster. Juist er weer geweldig. Je wordt net helemaal vanzelf. Dan zie je hier achter Jenne Woord aan. En dan verder achter Bolzert aan. En dan zit ze nog wat in de middenmoot alweer. En zie, daar is Snits al eerste bij de tonnen. Hij heeft geen enkele moeite met Joure, Hudder en Heuger. En het wie geen enkel probleem voor die Snitsers om daar te komen. En Douwe Visser maakt het kampioenschap van 2012 compleet erop gewoon te winnen. Nou, de Jouwer komt er dus achterom en die bloedt voor op Grauw. Dat vond ik wel een aardige prestatie. Want Grauw die scoorde maar on en scoorde maar on. Kon hult hij de street om. Dacht ik elke keer regen. Ik ga maar rij. Maar Jouwer die hoorde het God goed tegen. En dat die een keurige prestatie van de Jouster. Maar die Grauwsters die zeggen hult hij het om. En die zeggen daar in de vierde Bolzert ergens listen. En die zakken en zakken en zakken. En ja, die dachten dit tweede plakje in het klassement. Dat kan u net meer omgaan. Want je leidt Bolzert al achter Jennewoord, achter de Lemmer, achter de Zuidwesthoeken. Er wie geen enkele mogelijkheid meer van Bolzert om voor u te komen. Drachten ziet er bijvoorbeeld tussen. Had dit seizoen een redelijk seizoen draait. Zeker in de tweede weken, dat we echt goed. Zuidwesthoeken, wie misschien een beetje meer van verwachten. De Lemmer zit er goed tussen. De goede middenmotors, laat ik dat maar even zeggen. Die zie je alle jaar van Bolzert en ze konden er net goed bij komen. En ik, de Jenne Walsers, die we nou dadelijk zien zullen, die ben er ik net bij komen. Hij hier wil graag kampioen worden. Hij komt net verder als het vierde plakje, Gerlof Pietersma. Maar hij wie er goed bij. Maar dit ben de kampioen. Show je hem wat er gebeurt. Ze gaan in het laatste heel wie ze raakt naar de finish en ze leest een heuvel aan je voor. En ze blijven geconcentreerd tot het einde. Die scoort een man, die shot constant naar boven. Die bloedt net, gooit net zijn blik ergens oors in. Die vakkerman shot constant naar boven. Had wel een sigaret aan, dat is het enige wat het verschil is. Maar dan komen ze bij de finish en dan weten ze dat er geen enkel probleem is. Maar ze zielen terug tot het bittere einde, want dan is het goed. Nou ja, dit is geweldig voor zelfs. Dit kampioenschap is voor Douwe Visser goed voorzien. 4 overwinningen dit seizoen. En het is helemaal clear. En hij viel tot nu ik wel, ja, want je hem zullen direct even zien. Dan krijg je de eerste emotionele uitspatting van Douwe Visser die er wijzigt. En dat is deze dus. Ja, dan worden de blommen aan boord gebracht. En dan kennen ze die omhoog steken naar de meesten ta. En dan kennen ze weerom naar de bal. Onze Olympisch kampioen, hè? Scootjeszeil 2012. Nou, de commissaris, dus ik aan boord. En dan zitten ze dan de drank. De vrouwen die zongen, die geen enkel probleem. Helemaal feest. En dan de bemanning. Ja, de romers even omhoog. En dan is er dus zoveel drank aan boord kwam dat de commissaris van de koningin al een kampioenstrui aan had. Die zit dus takken hier bij diezelfde bemanning. Nou, intussen moest Douwe Visser nog finishen op het tweede plak. En dat betekent het tweede plak in het eindklassement. Want Bolzert kwam er die wordt net bij. Maar hij hier ook zo graag kampioen worden wil. Nou, en ik weet er wel meer die dat graag willen worden hier, of net? Pieter. Is je mij? Oh, ja. Ja. Nou, dat ziet van die. Nee, hier dat wist je hem van tevoren. Ja, eigenlijk wel, ja. Okay. Ja. Ik zou daar onder dat wedstrijdverslag niks oors als dit waan. Nou, we gaan de tweede keer gigantisch de bietenbeeld op. De eerste de staat weer goed.
Hier een iets foutje met jouren. We dachten dat we er wel verdelen konden en dat kon eigenlijk net. Maar goed, dat hier jouren valt me net zoveel les van, want die kwam toch. Dus ik heb me geen litten. En toen het tweede tonen, toen draaide Grauw die draaide voor dadelijk. En jouwer ik. Nou, toen zijn wij van, dan geven wij bakbeslag in. Ja, en daar gingen we helemaal de bietenbeeld op. Dat betekende net goed dus. Nee, Nee. zij is het. We praten dadelijk verder. Eerst de uitslag van de wedstrijd van Joert. Snits wint zijn 5e wedstrijd dit SKS-seizoen op eigen wetter en wie al kampioen. Tweede de Jouwer, Dirk-Jan Rijenga. Tredde wordt Douwe Visser van Grauw. Drachten, maar Albert Visser eindigt Joert 4e. Dan komt de Lemmer. De Zuidwesthoek op het 6e plak. Jenne Woord, Sande, Bolzet, Pieter Meter, 8e. Het Jereveen, 9e. 10e Langwaar, de hele mannen, 11e. Ljouwert, 12e, Wortsijn, 13e en Huzum, 14e. Het algemeen klassement. Daar binnen we. Snits, hij is de winnaar met 18 punten. Daarachter volgt Douwe Visser van Grauw met 39,9. Op het derde plak Bolzet met Pieter Meter. Viert wordt Jenne Woord, de Jouwer 5. Zegde wordt de hele manner, de Lemmer wordt Zonde. 8e wordt Drachten, 9e het Jereveen, 10e Wortsijn, 11e Ljouwert. De Zuidwesthoeken eindigt op het 12e plak. Het 13e plak is voor Langwaar en het 14e plak voor Huzum. Pieter Meter. Goedenavond. Waar gaat het mis, Joert? Nou, mis is een groot woord. Een hele mooie stad. En nou, geweldig, mooi hoog en fut. En nou, kleer. Het ziet er hartstikke mooi uit. Grauwlei onder ons. Dus dat is net zijn probleem. En nou, we schalen naar Tonta. En nou, Grauw kan te vallen voor me. Een beetje een skiftingje van de wien. Maar ja, ik loop 4 of 4 tonnen in. Dat is net een probleem. En we gaan hier het lange stuk heel wien. En ik denk, waar is de wien, jong? Ik heb helemaal niks. Wie voort? Fut. En ik had de vrouwen voorst, die scharrelen bij me fut. En de vrouwen achter me, die kwamen me aanzetten. Ik zei, wat heb je in gang voor de kop? Een baar voor de kop. En dan krijg je gewoon niks. Nee. Ik zei, ik heb wel omheen gaan, maar ik had niks. Nou ja, dan scharrelt hij in hoe die heen. En dan ben ik eigenlijk gewoon, Bist ja, voort. best fut. Ja. Dus we kwamen hier voor me als 11 tonnen heen. Nou, jongen. Nou, dan moest alles of niks doen. Hè? Ja. Dus dan moest ik gewoon risico's nemen. In de zin van, jongens, wat een oor doe ik net. Want de mooie slagen bieden hier naar het eiland daar. Bedenk maar wat oors, want ik moest erbij komen. Dan moest iets bedenken om bij Grauw te komen. Want ik hier maar 2 plakjes verschil. En kwam toen ik in de Sanneem de bietenbult werd. Nee, dat net. Nee, we schalen weer wat ervoor daar. Ik weer 6 om een ton heen. Ik denk, nou, dat zit er weer goed uit. Ja, want dan is het wel spannend Ja, natuurlijk. toen stierde we gelijk, want Grauw die moest 2 punten voor me wijzen. Nou, dat weer er. En als dan eindigt hier op Snits en Grauw is voor die, dan is die wel in het klassement voorbij. Dus we stierden gewoon Maar even helemaal. hoe is die spanning aan boord dan? Want ja, Ja, het ja. gaat plakje voor plakje vanzelf. Natuurlijk, de ziel stond terwijl te bleuren. Want Ja. dat weer de bedoeling van we willen graag zielen. We hebben dit geweldig hier, geweldig mooi zield. En dan best waarde en dan was toch oorzield. En of oorzield is een groot woord. De weersinvloeden wie gewoon te groot joelt. De schifting wie te groot. En ik hier net makkelijk ermee. Nee, ja. Leidt het nou alleen nog maar om die wien dan? Heeft geen Nee, foute keuzes maken, Het lijkt joh? aan de schipper, altijd. Ja, tuurlijk. Ja, dat zei de bemanning ik. Zei dat we winnen, hebben wij het dien. En dat we verliezen, heeft het dien. Nou, Ja, ik nou, zij is. Ik Ja, ja. Ja, Toch, Klaas, of is dat net? Nou, ik weet, maar ik denk dat bij Safval denk, dan weet je het helemaal net, denk ik. Wist je wel hoe die wat hier is op alle plakken van de Snitse Mar? Nee, ik ken Maar het. dat rijm het wel natuurlijk altijd ondiep is. Daar hebben we gelukkig pijlers voor. Ja. Ja, en- Pieter Brouwer ja. wilde ik wat toe zeggen. Gemiddeld geen aan hele meter. Alsjeblieft. Nou, Maar ja, daar gaat het net om natuurlijk. Want dat is het echten en lichten. Ja. Dat gemiddelde. ja. Maar hoe frustrerend is het dan, zo'n wedstrijd als Joert bij IMX? Nou, het is gewoon zo. Wij wisten van Martin, of voordat we met het ziel begonnen van dier, wisten we dat als het waait, dan hebben we er wel redelijk bij. En als het wat rustiger wordt, dan hebben we gewoon met de nieuwe zeilen en fok en dat soort toestanden. En de nieuwe mast hebben we gewoon het skippen net bij. Nee. En als wij vinden dat we het skippen net bij hebben, 8 of 9 worden, want dat is net Heerenveen waardig. Nee. Nou, en dat is op dit moment, daar zitten wij natuurlijk gigantisch mee, te klooien en te dwang. Maar ja, het is op dit moment gewoon zo. En ik ken dat ik net zo vol onverhoring. Dus, Wat is er nou aan? Want, Ja. is dat nou trema of wat? Oh, ik denk het schip verbranden, maar dat is... nee. Nee. Het is het mooiste skip van de vloot. Ja, nou, dat zei het Noord dan. Ja. Maar dat is... Dat vind je zelf net. Hij had een heel... Pieter Dat, heeft een heel mooi dat is, schip. ik zei, je gewoon, hebt de 2 mooiste skippen van de vloot. En Pieps dus, ben zinnige skipjes. Ja. Als Ja. je de schoenen niet gooien, dan ben je net te stoppen.
Maar dan moest het wel even vinden. Ja. Ja. Wat Pieter zei, het naar zeiltje kregen, nou, dat is de vriespul. Dat moest ik even maar winnen. Ik ben Ja, al... hoe is het? De tram staan dagelijks, of Ja, is dat weet ik ik. net aan het eten? Nou, ik ben in 2004 skipper geworden op die RFV. En ik begon altijd wel redelijke prestaties in. En dan, dan komt er een verhoring van formules. Nou, en dan mag je wat inleveren en dan Jan de Boer houdt op. Maar hij Jan met zelf net een beetje in ouder op een tros zo lang hardnekkig dat je te protesteren en net als ze nou tegen me zei, huppakee, begin mag je ervoor. aan de Ja, maar goed, als je het ergens net mee eens binnen, dan wil je gewoon weten wat er onder de wan is. En, dat is, en daar hebben wij gewoon in vast gehad. En op een bepaald moment hebben we gezegd van nou Kleer, nou is het Is oer. dat? En daar hebben we misschien te let mee geweest. Nou ja, dan heb je te lang misschien je tosken niet zetten. Maar aan de andere kant, ik bedoel, we moeten nou zien dat we het er weer bij krijgen. Maar samen het de Gerben van Manen dacht ik dan nooit west, wel deze. Oh, dat wil ik net zeggen, maar ik... Nou, dat is misschien wel een van de minst. ja. Ja, ja, zeker. ja, ja. Ja. Pieter, hoe teleurstelt bist er nou dat het geen tweede worden bist? Totaal niet. Hij is op het skate, jong. Wat verdikke me met redden worden. Dat is een Ja, compliment terug. maar ik moest tweede worden. Ja, Nee, dat maar is- vrienden hier weer de naam. Oh ja, ik moest positief wezen, hè? Ja, natuurlijk. Nou, Ze is toch ook ik zal geweldig. eerlijk bekennen, ik heb 4 minuten heb ik problemen gehad, want ik weer aan boord. Ik zei, verdomme Domme. nou, daar, ik ben tredden worden. Ja. Ik drink een glaasje bier op. Ik zei, Ja, maar je verdomme hebt nou, dat daar, ik ben wel- tredden worden. Ik zei, we hebben het Hier bij over. de piep, hoera! Ja, daarom. En, Toch? Ja. En we Ja. hebben, jongens hebben geweldig zield en we hebben heel tijd twadden staan. En nou, snit wie gewoon oppermachtig. Hoe net al te zitten. Het is een geweldige En net kerel. hier Ja. protest, geen loop, wow. Ik net in ieder geval. Nee. Nee. Nee, Saskia, het is heel geweldig. Dat heb ik wel Ja, gehoord, maar dat ben ik discussie van, jongens, wat doen we? Hè? Hoe serieus best? En als het een beetje die protesten in de wijk heeft blowen, nou, dat is het mooiste Ja. wat En dan er is. kan die niks skillen aan huizen bij die longens krabben en docht. Er gebeurt altijd wel wat. Ik denk dat Snit ook wel wat mij maken heeft en Grauw het wel wat mij maken en Pieter wel en ik wel. Er gebeurt altijd wel Maar- wat. Met no lights hier Ja. en voor hen dat scholden je. Ja. Dat is het verschil. En de conclusie is, ze bent treden en er is een grutskap. Ja. En voor Zij is dat. Joen heb ik een mooi feest. En Dus, daarom, zij is het, ja. We gaan naar een bemanningslid van die. Oké. Wij van de morgen even aan boord west. En toen troffen we deze man. Ik ben marinesloper en scoreman op de Gerben van Maan. Nou ja, scoreman betekent al, er staat een grutskoord zit achterop en ik bezeer samen met mijn orenscoreman het grutzeil tijdens de wedstrijd. En de houden stand van het grutzeil in de gaten en zo ideaal mogelijk te zeilen. Hoe lang was dat al? Ik zit nu voor het jochen hier op de Gerben van Maan. En ik ben toen Pieter schipper werd is, had Pieter mij bellen. En zo ben ik op de Gerben van Maan gekomen. Wat wordt er van je vregen als scoorteman? Kracht? Ja, kracht, pure kracht is net altijd. Je moet lang volhouden kunnen. Als je even een score binnenhalen en een iets eindje, dat kan iedereen wel. Maar het gaat juist om die laatste metertjes. En ja, dan is kracht niet meer belangrijk. Dan moet je uithoudingsvermogen en net verzuren. Want dat is het volle belangrijker. Ja, dat is ik aardig breed, hè? Ja, nou ja, dat heb ik van mijn iming 1. Dat hoe je verder net voor het waan, dat zo ben je bedeeld. Praat ik mooi? Soms stiekem wel eens even, ja. Ja? Ja. Jou is wel eens even een adviesje? Wij zitten wel eens even elke week. Ik sta maar elke achter op school even. Als ik wijs de zoek nou reageren. En dan hopen dat ze de achter ook een beetje jaren en dan stiekem wel. Ja. Maar nooit rechtstreeks. Nee, dat doe je net rechtstreeks. Nee. Dat is Waarom toch- net? Nee, dat is toch voor de adviseur en Pieter samen. En, maar natuurlijk heb je je mening. Ik was een teken vertoren. Ik het al oors hebben, maar in het algemeen gaat het al super. Dus Scoorteman, bleef dat altijd of heeft ik nog oren ambities? nee, ik denk scoreman, dat vind ik prachtig. En dat is wel mijn plak. En de oor ambities, ja, skipper worden, dat zit er in de familie, dus dat zit er nooit in. Jammer, hè? Ja, dat is wel jammer. Stom eigenlijk, die regel. Ja, uiteindelijk wel, maar ik heb ik wel begrepen. De SKS is toch een club van een beetje traditie en nou ja, dan moet ze ook mooi zo horen. Vies dat al je wat mooi? Jazeker jongen, dat doe ik al jaren. Nou, ik even niet meer loten aan boord. Die is het leven wel een beetje moeilijk bij het. Marine zei, soms praten we krek even wat loerdertjes in elkaar en dan hoop je we dat hij het jaart. Ja. En jaast het dan ik, is de vraag. Ja, dat is correct wat Pieter zei. Hè? Als het goed gaat, dan doe ik het met je naam. En als het verkeerd gaat, doe ik het alleen. Ja. Nee, maar Ja, ik kan me voorstellen dat je... Dat... Ah, nee, maar natuurlijk, we hebben een scootje. Dat jet gewoon in de top dus. En dat vielen wij zelf ook. En dat is gewoon, nou, en dan lukt dat net. En dan hebben we in de eerste weken, nou, dan heb je wel eens wat, dan wel eens dat je wel eens even met elkaar praten, dat je zegt op een andere manier dan wanneer het goed gaat. Nou, dat zal ergens oors net oors wezen.
Meestal nou Klaas Boersma, die jaren en jaren die vaste factor weer. Ja, ik bedoel, we zijn een keer kampioen geworden zonder Klaas. Maar die ja, moet er maar nou nou is even om minder. Klaas, Ja, ook. want dan zei ze van dan wordt er meer met elkaar praten, dus dan Ja. krijg je meer verschillende meningen aan boord. Ja, natuurlijk. Ja. Maar dat Jouwt is... dat frictie? Nou, net echt frictie. Maar, Nee, ik denk maar wel, wij, al, wij hebben altijd een heel goed, en dat hebben we al een ieder wat dingen. Als wij dat als we goed zielen, doen we dat. En als we net goed zielen, doen we dat. Naar het ziel, bij elkaar komen, we praten erover. En het dan niet een probleem, of er zijn vragen, of weet ik veel wat. Wordt het uitpraat en dan is het oer. Want, wat een praatclubje. Douwe nee, ik Visser denk- die ik denk praat ik praat. altijd zo. Maar dat ben de toppers. Ja. Dat ben het, ja. Maar dat praten ben je... kom je er. Nou, dat weet ik niet, maar dan gaat het de wereld net in. Als je Nee. dan verschillen hebben, in de bemanning die heeft dat of die heeft dat, dan bloot het bij ons. En dat gaat net de wereld. Ja. Nou zei ze, hè, die formule, daar hebben we heel lang mee omdonderen enzovoort. En dat is eigenlijk, nevens die, zei ze ook de reden dat het zo min gaat. Of binnen de orenreden. Ja, net alleen. Hè. Wat binnen de orenreden? Nou, wij hebben, in mijn hele leven heb ik eigenlijk met Jan de Boer zield. De tuigen van Jan de Boer. Nou, en ik wil Jan is ophouden. En dan zien we dat denk ik wel met Trogon. Nou, en dan heeft een keuze tussen de Vries, volgens mij de meesten, tussen de Vries en Molenaar. Nou, en dan maken ze een keuze in. Het doek. Nou, dat schrikt misschien eens wat Klaas zei, dat we dat daar misschien te lang met Rossiel binnen. Hè, dat je gewoon dit hier, dat huttendoek van het eerst broeken. Nou, dat is heel oorziel als wat je daarvoor met zielt hebt. We hebben naar je meest, dat moet wennen. We hebben het wel naar je vakken, een oor voorstaagspanning. Er zijn al je dingen Alles die. het mooi de tuigage van het scootje te krijgen, Nou, zeg maar. het is een Niks een met optelsommetje. bemanning, niks met skipper. Het het alleen nog. Nee, we hebben een hartstikke goede bemanning. Net als voor hier. Net hoor, dat is En, niks en van ik ben een verloren. skipper en ik heb er toch wel Ja. redelijk succes al mee gehad. Ik bedoel, Tuurlijk, dus mijn Ze mensen. voeren Peter gewoon voorbij. Ja, Dus, Wat en dan? gewoon bij hem bij. ja. En kon heen springen, leeg springen. Het slagen net. Het joh gewoon niks. Ja. Daar heb ik wel eens even een pick-and-up wedstrijd van die gehad. Ik bedoel, Daarom, helemaal dat zo. is ik zo, Hè, dus absoluut. dat, Dus zijn mij ook vaak voorbij varen hoor. En ik ben Wel, hè? tot derde worden. Ja, Ja, dat zo is dat. Ja. Pieter, je hier eigenlijk een heel bizar verhaal, Jelwijs, met Lietse Tim, die toe boord Gie deed het net goed, maar lieke drama. Ja, Hoe gaat het nou met hem eigenlijk? geweldig. Het gaat Ja. goed met hem. Heel Ja. positief, maar het hier wel een hele grote invloed op ons ploeg natuurlijk. Ja. Ja, dat best. Maar wat voor, want dan komen hele oren dingen onder water natuurlijk. Ik, bij je bemanning, bij jezelf. Het menselijk aspect komt ervoorschijn. Ja. Want er komt iets met een baan is het ergste wat er is. Want als met mezelf iets gebeurt of met mijn vrouw, het is hoger dan mijn baan. Ja, Dus ja, ik kan zelf ook een hoop meemaken met mijn vrouw met kinderen. Dus ja, het, is, Ja. het speelt al. Ja. ja. Op wat voor manier ga je ermee om? Dat wie, Hè, want ik kan me zo voorstellen dat je het over hebben van ja jongens, zielen we nog wel terug? Of, Ja, nou, dat is alweer een stap verder. De eerste insteek wie gewoon, jongens, hoe gaat het met het lietse jonkje? Tuurlijk, dat is het allerbelangrijkste. Die is voetgingen en met een helikopter en alles is erbij. Nou ja, we hebben heel goed geïnformeerd wat er al gebeurd is. En dan gaat het bij de jongens bij elkaar zitten, want in Langwaard, ik ben gewoon thuisbleven, ik ben net met fut geweest. Dus met de jongens praten van, alles hebben we het meemaken. En dan was het een plakje aan. En ik hier wel gauw een plakje vond. Alleen de beste skipper en woordvoerder van het spul. Dus er was per dag misschien wel 120 keer vrij goed ja, met je Tim is. dan bist mijn hele oren dingen dwaande als mijn scootjes zien. Ik wie met hem bezig. Dan wist met Tim dwaande. wie En de hele ploeg misschien wel. alle jaren. Ja. Het dat zo van invloed was dat het oors gie? Nee, Daarna? vind ik net. Je bent net scherper dan normaal ben scherper. Dat moet ik eerlijk bekennen, want ik wie wel een beetje een automatische piloot. Dan heb ik Ja. toch maar knap zield. Ja. Alleen dat het gesprekstof is de lietse jongen. Ja. En dat is natuurlijk heel belangrijk natuurlijk. Want ik hoop dat niemand het mij maakt. Nee. Want het ergste wat er is. Maar we zijn hier om te zien. En dat moet, die discussie, of tenminste het plakje aan, dat wie hartstikke moeilijk. Ja. Maar ja, toen de berichten goed werden van Jonkie hartstikke best en we stappen vooruit. Ja, de fleurden allemaal op. Dat, Toen kon je ik weer ja, verder, steeds maar. anders zei ik al van de heid van de band. Die zei van, jongens, ik wil wel graag weer zielen. Maar toen nam het een beetje spannend. Maar als ik kan zielen, kom ik weg. Ja, Nou, dat wie ook alleen maar. dat is geweldig Ja, dan, toch? geweldig. Op zo'n moment. Ja. Ja. En dan heeft altijd discussie van, is het verstandig of is het net verstandig? Want ja, ik ben wel met een teamsport bezig. En ik oen het hartstikke sfeer. En ja, is het dan wel verstandig om te zielen? Ja, ik zei, ik hou hem net zien. Ik zei, die man zit Tuurlijk. lip en ik zielen. Als het voor hem goed is. Toch? Ja,
Je zag zo sappig dat te praten. Wist je wat er Jood in hem zei? Nou. De arme oren, die doet zo zijn best. Die het even net goed. Dan zei hij, als speler was me zaterdag. Waar? Nou, dat ben de echte man. Die dat bent waar het te zezen. Maar het is een hele rare oergong. Maar er was nog een fantastisch moment deze week, hè? En de turntalenten van Pieter Brouwer. Ah, geweldig. Daar komen ze weer. Yo! Daar komt hij. Hey. En dat zelf net erop, hè? Nee, hij is het zelf net erop, hè? Nee. Nee. En dan kies aan kampioenschap. Hé jongen, waar gaat het om? Ja, Goud. ja. Dat was toch een fantastisch moment, Fantastisch of net? moment. Ja. Ja, het is hartstikke mooi. Dat ik wil van die jongen, een Fries, Lemmer, ik wil en dan Olympisch goud. Nou, dat is fantastisch. Dat is heel mooi. We kennen, ken ik dan wel een beetje persoonlijk, maar het gaat via Herre, dat is zijn broer. Nou, daar kennen de jongens dan heel goed mee. En dan komt op die manier komt het een beetje dichterbij. Maar hij zelf ik wel eens Nee, turnt. ik heb wel eens op mijn stoksteam. Maar dat Samal gaat net. Nee, Samal gaat net? Nee, op een groen zilver misschien. Maar Nee. ik vind hem gewoon fantastisch. Ik bedoel, je weet dat die jongen 3 keer de lofting in maakt en die stok bij het pakken maakt, want ooit wordt het niks. En in Peking ging het mis. Ja, daarom. De lang uit. Nou, daarom. Dat heeft hetzelfde weekend. Ja. En boom. Nou, we hebben om naar dat scootje zien. Ja. Wat doe je hem nou aanst als je bent ook kleer? Dit wordt natuurlijk even behoorlijk evalueerd. Ja. Net. Ja, dat is ik zo. Dat is ik, we hebben wel bepaalde ideeën hoe we met tuur en saai. Ik bedoel, het skip, als het waait, dan leidt hij goed op zijn zworden en doet het hartstikke best. En als het een koeltje is, dan kan ik hem er net bij krijgen. Hij blootflauwig en wat lijkgierig. En daar zijn we mee bezig. En hoe dat komt, het leidt hem volgens mij om tuur. Maar ik ben in 2004 ben ik skipper geworden. En ik heb in die 2004 naar 2011 minder strappen als dit heel hier. Alleen nog al om in wezen dat skipper bij te krijgen. En dat is, en dat lukt. Ja, het lukt net. Nee. Hè? Dat is, Joet hiekt de stille hoop. Ik denk af en toe voor inblouwen. Dan heb ik weer wat meer hoop. Maar dat is, dat is Karel niet Net slagen, nee. We praten dadelijk nog even verder, maar we hebben echt... Ja. Ik heb van de media al het is echt een fantastisch nummer van de kast. Hoe het scootje zien, heeft het eigenlijk een titel? Jazeker, een titel. En De Joen is kaam. De Joen is kaam. De street is nou voorbij. De street is voorbij. Siep en de kast, maar een geweldig nummer, hoe het scootje zien. Nou. Het wetter viel door stuurs, de wie als een vreun. Het gevoel is droog, de jaren altijd blun. Belutsen mij elkaar, bij trots en groot gemak. Zo zielde je mij leefde voor het vak. En het gier van heide vaak om zwanen. En het wie goed, het is goed. De Joen is kaam, de street is nou voorbij. De wegen gaan wel lezen en de wind die gaat zien wij. Dit wie het dan, de street is nou voorbij. Het wetter wie het leven en wij vader mij en mij, mij en mij. Het is altijd als haar best, zo zal het altijd gaan. Tradities blauwe hier altijd bestaan. En de tijd
mooiste in het leven is altijd dichterbij. Mij wien en waar en wetter, dan vielen wij eens vrij. De juni is kalm, de strijd is nou voorbij. De willen geven listen en de wind die gaat zien wij. Dit wie het dan, de strijd is nou voorbij. Het wetter wie het lippen en wij vader mij en mij, mij en mij. Oh, mij en mij. Wij vader mij en mij. Waarom krijgen wij altijd glazige egen als Sipont jongen? Ja, daar weet ik helemaal niks van. Dat ik bovennatuurlijke krachten ben dat. hè. Zeg met de leeuwen. Klaas, het veske koe voor die zongen wezen. Nee, want joh, dan is de jong als er net naar je dijk komt, want joh, die is er morgen weer. Want dan ben wij morgen bij de IFK's. Ja. En dan barst het verhaal weer los. Ja. Dus dan gaan we weer even naar het rammen weg. Maar toch, moeten we het er even over redden. Het is de laatste keer dat je SKS-verslag dost. En ik wil heel graag van jou weten, wat is dat SKS-zielen? Wat heeft dat voor die budgetten? Nou, een hele soort. Want dat heeft mijn leven een slagjong naar een wereld die ik net koer. Dat begon als werkstudent patiënten te vertellen. En toen dacht ik, nou, dit is van hout weer. En die man van IJzer. En beide is net 4. En dus het heeft voor mij een geweldig soort budget. En het sluit je ik was wat op. Maar het is zo'n rijkdom. Je bent er net nooit uit verteld, nooit uitgestudeerd, nooit. En het is zo'n feest om al die dagen op het wetter te wezen. En dat begrepen meestal net. Ik had het rijdt. Of het waait, of mijn waar is. Of een keer naar Troggiet of wat. Het is altijd prachtig. Omdat het zo'n bijzondere wereld is. Met van alles in bad met zo'n soort aparte mensen bij belutsen. Drama's mee maken. Maar schitterende dingen. En wist het is altijd onschuldig. Hè? Dus er wordt net in om deze lijn. Nee. Dus het is altijd west. Nou ja, haast. Nou ja, soms haast. Het is haast. Dus het is... Ja, het is prachtig. Het is 40 jaar, dus een deel van mijn leven. Ja. Nou, dat 40 keer, minstens 4 weken per jaar. Ja. En ik denk, Klaas, dat is toch voor een groot pad een pad van hun leven best heeft, Ja. of net? Ja, zeker. Wat budget hij voor je? Oh, Klaas heeft, ik denk, een hele grote positieve inbreng gebracht in de SKS-zielerij. Ja, en ik hoop al, hè, en daar zal het oor zal er een oor in komen, die dat verslag dan ik doet. En ik hoop net dat het iemand wordt die hem nijdwaar zelt, zeg maar. Nee. Want ik bedoel, dat is net, dat ken net. En tweede Klaas is er niet. Klaas is Klaas en dat vond ik mooi zo blauw. Zij is het. Ik wil hem dankzij ze. Doe ik Klaas voor de gigantische goede gewerking. Oké. Ik moet nog het waardbericht voorlezen. Bij het IFK-zielen bij Hilpenmoorn. Het wordt een droge dag met een soort zinnen en een temperatuur van goed 21 graden. Morgen ziet er net een soort wien. Het wordt net meer als windkracht treien. Ik wil zeggen, een hele mooie weekend aanwezig en mooie zielerij bij de IFK's. Klaas, bedankt. Klaar, bedankt.